Starend uit het raam denk ik aan de stad. Mijn adoptiestad. De stad die ik met trots mijn thuis kan noemen. Ik zie de trams voorbij het raam razen. Ik zie de smeltkroes van mensen komen en gaan. En ik bestudeer met verbazing in mijn ogen de joekels van gebouwen van straatniveau tot torenhoge hoogtes. Ik beeld me opeens een tijd in, voor de bloei van de stad. Een tijd voor de moderniteit. Ik zie bommen vallen op plekken waar nu wolkenkrabbers staan. Een moment in een tijd die de stad nieuw leven inblies. Wat is er allemaal veranderd sinds de val van de bom? Wat maakt Rotterdam zo uniek? Ik besluit om het geheim achter Rotterdam te ontdekken. De mensen die erin leven, de verborgen parels en de overvloed aan creativiteit die hun bestaan aan de bom te danken hebben. Torenhoge gebouwen zijn getuigen van elke stap die we maken. We zijn onontkoombaar verbonden. Ze scheppen karakter en ze herinneren ons aan de geschiedenis van de stad. Het zijn uitgegroeide littekens en ironisch genoeg de mooiste kenmerken van de stad. De Erasmusbrug, het Lloydkwartier, de Kop van Zuid scheiden het heden met het verleden met een explosief statement. De architectonische hoogstandjes schenken een glimp in de toekomst. Het zijn voorbodes voor wat komen gaat. Wat zijn de overblijfselen van de oude generatie? Voor de bom, is Roffe een en al jungle van beton en staal? Zijn er nog plekjes te vinden tussen al de moderniteit? Roffa kenmerkt zich door een contrast tussen oud en nieuw. De Meent, de oude en nieuwe binnenweg en Witte de Witstraat vormen het oude culturele hart van de stad. De creatieve energie spat er vanaf. Art, fashion en streetcultuur botsen in dit authentieke deel van Roffa. Het pittoreske straatbeeld schept licht in de schaduw. Van krakende hoogbouw en kille moderniteit. Het is de plek waar culturele grenzen worden overschreden. Wat zorgt voor interessante taferelen. Dat je denkt van deze jongen spot toch, maar ja, hij gaat door. De jonge man is een alligator, hij eet je op je zit. Deze shit gaat door. Rotterdam dogs, we doen die shit en het is niet voor top. Got so much love for this thing that I do. I've been surrounded by the arts all my life just like you. To me it comes natural, just like a flu. So anywhere I go, they say bless you. I'm not into physics, and I'm into karma. I'm into lyrics, and I'm into drama. I love to dance, I love to rap. Take any chance, man, you can bet. And when I'm sad, then I just sing. Just like my dad, I gotta do this thing. And I thank you for letting me know that I am everything that a man possibly can. And I'm so... De stad komt pas echt tot leven wanneer de zon ondergaat. En de ontelbare lichten van de Rotterdamse skyline zijn charmes op mij inwerken. Ik besluit naar Club Wat te gaan, waar alle stromingen en stijlen samen een culturele smeltkroes vormen en als een bom exploderen op de dansvloer. Wij Rotterdammers dansen en bewegen eenmaal op een apart ritme, niet alleen in de club, maar ook op straat. Het verspreidt zich tussen de gebouwen, de straten, de parken en over het water. We voelen het en we ademen het in. We zwemmen in de inspiratiebron van Rotterdam. De stad lacht ons toe, moedigt ons aan en andersom. Mijn verhaal is dat van velen. De stad trekt aan en aan haar charmes ontkomen weinig. Elke dag is een ontdekking. Op elke hoek huist een verborgen schat. Dit is slechts een glimp, een kiekje in de grote kijkdoos, genaamd Rotterdam. Wie weet wat er morgen voor de deur staat. Thank you.
hebben Roffa ontdekt en jullie hebben Rotterdam vandaag bekeken. Thank you.